is een snuipsnoot van de beste boot. Hey, de maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Professor Snoert helpt de bakfiets uit het hok. Oh, wat is dat ding smarrig. Daar kunnen ze net op fietsen. Hij riet de fiets naar de veert. Dan helpt er een grote amer en een biender en een fles met chip. Even een amer bij water uit de veert, hel je? Zo. Nou, goed wat chippen in het water hier is. Oh, wat een protte skom. Het gaat haast door de amer heen. De professor neemt een binder en stekt die in het chipsap. Dan begint het te binnen. Het zadel, het stuwen, de trapers, de bak, de speken, de pakjedrager. Alles komt onder het skom. De professor is zelfs ekkelwierd. En overal zit skom. Op een snuit en op een knienenstuk en op een eren. Maar dat kan hem heel nog niet schelen. Hij poetst en poetst. En bient en bient. Tingel, dingel, ding. De bellen maat ik skin. Pom, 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 pom. De ketting kost in skom. De amer is leeg. Alle chipsop is op. De professor helpt een amer skinwetter. Die kletst er door de bakfiets heen. Dat docht er nog een keer. En nog een keer. Und alles skom voort is. Mooi lapen wrote de fiets droeg. Nog een beetje hazzevet erop. En kleer is de fiets. Hij rint weer als een datsje. Tevreden hipt er naar de bisteboord. En daar zucht er Vetje Vieter. Vetje? Hij dreemt toch net wel? Is dat Vetje Vieter? Wat maakt Vetje nou maar een racefiets? En wat zucht ze er mal uit? Zocht net zo dom, professor. Nog nooit een fietsbroek, jongen? Een fietsbroek. Oh, nou, nee, Vetje. Zit dat ding net wat stief? Dat jetsa, professor. Alle hutfietsers zijn zo'n ding aan. En een helm op een holle. En aparte squon en mofkes. Mofkes? En ik word een echte hutfietser. Dat liep het me prachtig. Lekker race over de dik. Maar ik kan ook geen tijd om te jeuzelen. Ik moet trainen. Oors win ik nooit een prijs. En voort is Vetje. De professor zucht naar de bakfiets. Die is mooi skin. Maar het is en bloot een oud krakding. Een bakfiets is geen racefiets. En op een bakfiets trapet er hem de blubber vanzelfs. Ik wil lekker racefiets. Krijg dus Vetje Vieter. Ja, maar hoe kom ik nou als een raceding? Mijn spaarpot is hartstikke leeg. Wacht eens even. Waar is de knapste uitvinder van heel Friesland? Ik, professor Snoert. Ik vind gewoon een nieuwe racefiets uit. De professor sluit hem zelfs op in het uitvinderskamerke. Geen ien maar sjen wat er docht. Oeren en oeren werken er aan de uitvinding. Als Vetje thuiskomt, is de professor krekkleer. Hij riet de uitvinding naar Boetenta. Vol alle bergenstutjes op een stokje. Wat is dat voor heel wies ding? Dat is mijn nieuwe racefiets, Vetje. Vind je hem net super? Een racefiets? Het liep het meer op een vleerfiets. Ja, daar liep het erop. Vetje had gelijk. Het is een beetje een fiets en een beetje een vleermachine. De onderkant is van een fiets en het stuurrek. Maar de stut en de zietkanten, ja, die liek je op een vleermachine. Hij wil heel het, Vetje. Hudder als die racefiets. Zo'n fietsvleerding hudder als mijn racefiets? Ja, wist het zeker. Nou, daar mag ik echt om leidje, professor. Doe maar. Lid u zijn wedstrijd houden waar het hutste ken. Nou dadelijks. Dat wil de professor wel. Zeker. Gauw loekte de fietskleer aan. Nou, met Vetje laat ze, had ze de professor in een fietsbroek zucht. Wat liek het dat mal. Ze beginnen tegelijk bij de bisteboord. Vetje raast. Klaar? Af! De professor knalt de dik op. Hij trapert en trapert. Maar Vetje Vieter bloot steen. Stop!
Stop, professor. Ja, best net wies, Vetje. Ik lees een heel lang voor. Hij traapt het nog harder. Maar dan zit een grauwe vrachtauto krek bij de fietsland. De chauffeur doet er het bloed. Van schrik liet de professor het stuur los. De fiets ploft om en de professor recht. Professor, is alles goed met jou? Au. Even verder. Ja, hier en daar. Ja, alles zit nog vast. Och, die stomme vrachtauto. Oh, professor. Als dit nou verder gaat, moet maar wezen.